Vandaag doe ik zuurdeegwafelen maken wat te hoog zijn in protein, zodat de fijn noordhof en gezond zijn. Welcome to ons channel Thuis Atemhaus. Wir sind eine Familie von 9. Wir wussten und kochen so viel von uns eten Thuis Atemhaus, was es möglich ist. Ich hoffe, ihr könnt von uns was lernen und auch mitmachen. Möchtet ihr eine schöne Zeit haben, das Video den Link zu klicken, was wir von der und tun. Und vergeet nicht, wenn ihr das gleichen, den Subscribe-Button abzudrücken. Hallo, vandaag wil ik jullie hier wijzen wat we willen doen. Ik wil wafelen maken. En ik wil die vandaag met zuurdeeg maken. Ik heb eier wafelen gemaakt en dan doe ik die niet met zuurdeeg. Ik heb gisteren s'morgens angefangen met deze starter. Ik doe den fouderen. Zo wist weer al nog zo actief. En dan doe ik die nog eenmaal fouderen, zet ik dan ischel. En deze starter heb ik met harden witten werd gefouderd en met water. Aber nu wil ik wafelen maken. Mijn waffelrecept zou ik zo melk brengen. En ik ga over een deel buttermelk. Ik wil buttermelk brengen. Om deze wafel sourdough starter fouderen. Ik wil een deel sourdough starter hebben. Ik doe een deel de nummer komen. Ik wil een deel wafelen maken om in de diepvries brengen. Dat is half november. En we gaan voor december en januari sehr drukke Monaten. Das aantal looten dat. We hebben wat een groot project wat we wat omgaan. Vanuit wat looten nog maar vertalen. En zo, we willen ons een deel eten in de diepvries brengen dat het hostig ruid is. Want we drukke deel hebben dat we onder focussen kunnen wat we dan juist moeten doen. En dat we de wij naar hoofdje eten hebben. Deze wafelen wat ik daar merken, dat zijn niet plus zuurdeegwafelen. Dat zijn ook zo'n wat maakbaar. Dat die veel protein hebben. Gewoonlijk wil ik wafelen met wekenwitten maken. Maar dit is gestart wat ik gedaan heb. Dat we dan nu harder witte wet. En fouderen wil ik dat nu overdaan met wekenwitten wet. Ik heb me dit al fijn gemerkt. Ik wil bloos genoeg meel maken, wat dat fijn dik is. We zetten mijn glas wat meest te klein zijn. Het is al zo groot het zuurdeeg glas. Die worden even de nächste tijd vielleicht meer dingen zijn, wat ik voor video's van posting, wo we ons eten voorbereiden doen, dat het hostig ruid is en over noordhoofdig is. En dat meeste vielleicht ook zo wat we thuis gewassen hebben. Ik wil nog was het aankeren, zodat het een lezer ruid is zum eten. En ik wil ook nog meer vielleicht aanvrieren, wat ik dan bloos broeken uitnemen gaan met, dat het even al wordt ruid zijn. Alles doet zo, wanneer we warme zo drukke paar maanden hebben, dat we dan eens kan gezond en noordhoofdje eten hebben, omdat het een deel arbeid is dan groot. Ik wil dit best fouderen en dat frisch laten opgaan en dan zijn we uit in den waffeldeeg maken. Dat is dan weer. En ik ga hier nu bloos einfach een papier. En dan doe ik een gummetje over. Ik ga een houtje wat over passen. Ik ga me dat verbezelen. Ik word nog wat fijn. Nu word ik de pussen stil. Zo, nu is mijn zuurdeeg fijn opgegaan. Kan je de bloezen zijn? Dat is zo fijn bloezig. Nu wil ik een grote deeg met wafelen maken. Ik wil deze grote kam gebruiken. En wanneer ik zelfs gemerkt dat meel broken doe, dan doe ik me dat met een schultje opwegen en een steer met een kuffel meten. Ik heb me deze grote kam hier opgezet en dan is het schultje op 0 en dan kan ik me dat hier uitwegen. De oorzaak waar ik dat doe wegen en een steer meten is wegen, wanneer ik zelfs meel meten, dat is zo lekker. En dan heb dat een schofmaar kuffels voor de weg wat einem fehlen wird. Dat is 140 gram voor een kuffel. Da ik maar mijn recept zeg 2 kuffel. En ik wil bij 3 of 4 recepts maken. Ik wil me dat hier uitrekenen en mijn meel uitwegen. Hoeveel meel dat broekt te ver. En dan wil ik de eeuwige ingrediënten te maken. Ik wil me deze butter als een beetje aangevroren hier in groepen aan. En dan wil ik die opteven. Zodat ik de fijn meten kan.
So, mir fehlen 20 Eier. Ik moet daar dan zoveel gaan, aber dan zijn ganz uit en ze gaan er nu weinig leiden. Voor de van jullie wat mir meine andere Videos gekickt haben, die waren dit noch ein beetje holen, habe ich. Dann ist dann so eine Saison in Line, dann da ich mir hier Eier abbewahren. Und ich war so, ich konnte das Video hier noch mehr an die dort kann sein, wenn die dort noch nicht gesehen haben. Aber das, was ich nu war für Eier brücken, haben die Waffeln merken. So, ich will mir die hier bloß reinnehmen. En ik ga gewoon een hondje van jou. Zal ik wel een lepel breken, dat ik toen niet brek mag voelen. Een beetje, ik glaube, het is koud. Wat er aan is. En dan denk ik dat ik gescheit opwaschen, ook de opmerken. So, diese Eier war ich mir bloß aktuell eben gewöhnlich, aber diese war ich bloß alle einzelwies erst in den Schadel nehmen, dass ich so ein kann, dass das Fähne sein. Und dann denke ich, die man das Mehl. Ich war in das Rezept, dit wat de eier leichter doen, wanneer de half jaar was, dat een beetje plot eraan doen. Maar dat ik ganz schön, dat ik pas een ei. En ik wil je de recept doen in de description box schrijven. En ik wil niet zo'n groot recept als wat ik hier merken, als dat wordt je. Zo groot het zijn. So, en dit wat ik hier nu nog maak wel, waar je vielleicht nog helemaal zijn gaan, dat dat manke woefelen je gebruikt wordt, aber dit is glams. En dat is waarom deze woefelen, dat die hoog protein hebben. Wenn ik dat doe een schoof glams maak, ik wil het recept, ik wil zeggen wat ik dat in de description box neem. Ik hoor het voor je en ik wil zelfs de glams met de eiertoop slaan. Nu ga ik dat voor je. So nu wordt het met de buttertoop. De butter is hier ook al opgedeft. So nu wordt het dan met de buttertoop. En dan wordt dat doorslaan. En dan gaan we dat dus stop maken. Oké, ruikt genoeg. So, nu ga ik dit geslaan met de buttertoop. En nu zijn de glams zeer fijn. En nu dat zout nog gemaakt. En dan dit glams in butter. So, ik heb mir dat nog helemaal krijg afgemeten wel veel malt, oder buttermalt. Ik wil van de buttermalt gebruiken en er steht malt. Ik maak deze die ik maak doe. Wenn ich das einmal so bei mir reich zit, verdickt die ich es. Aber ich war das uitmeten dat ik dat recept kon krijg zo wiedergeben, als ik dit gemerkt habe. So, wenn ich jetzt für jeden habe, die glams manche Eier te fein te merken, ist die glams nicht so fein geworden, als ich das gleich. So, nu wird diesen Dichtbus mit diesen noch mit Dollar. So, nu habe ich das noch einmal mit Dollar durchgeschlagen und nu wird das so dicht gemacht. Das sah blusig. So, en wenn ich das so dicht hier schmank habe, dann etwas noch einmal gescheit durchrühren. Und dann, also heute um ein paar Stunden lassen, wenn das so dicht also so aktiviert, das wird nicht so lang dauern. Aber bis mit die Kirchen, man natürlich anfangen blusig zu werden, dann habe ich hier bis noch Backsäure machen. Gewöhnlich wird eine Backpulver auch man wuffeln, aber wenn wir hier südlich machen, dann der von dort abgehen. So, bis durchrühren. En dan wordt het een paar stunden stoelen, maar dat blusig is. En dan worden we die wafelen meer. Zo, nu is het een paar stunden later. En dan kan hier wat blusjes smaak zijn. En ik zie dus, we willen deze alle in de diepvries brengen dan nu te frühstück gaan. En ik dacht zo, ik wist mäßig wat we te onkas hadden. So, nu gaan we hier zo bij, we willen ons te onkas ook van deze wafelen. En dan worden we ons nog schlicht kijken door. Weil ich wissen, weil wir dort schlecht und ein bisschen Pudding. Und Wasser von unserer gleichen Gravy. So haben wir noch so ein Gravy kochen und noch ein bisschen Sausage broden und dann haben wir auch Unkas. Das ist ein feines Unkas Multi-Device auch. Das ist rick an Protein.
Zeg maar, plus de pak zodat je nu man creëren en dan waar we ook al ophangen woefelen te maken. Maar laat zeg waar nog nooit stout woefelen maken kan. Dol dich. Ik kan niet een grote woefel maken, aber es ist ein klein, so da wordt een stout dieren. En dat is rood. Dat zit eben gewoon smaak. Zo, den tijd word ik doorluren voor de woefelen, weil ich hier anfangen met dat slecht maken. En hier habe ich nicht gerade in den Mut, ich habe so viele Sachen denken, ob die warm Brot, ich das einfach mal in den Gruppen dann jäten. Und dann, was het onder top rieren, dann das dick machen. So, hier habe ich Zucker und Mehl, wat ich top rieren doe, dann dort macht das schlecht. Und die wenderen wir wat brüner Zucker, dat is wat ik immer brüten doe. Ich brauche keinen gewöhnlichen Zucker. Dit is het nicht gewöhnlich, ja, brüner Zucker. Das ist so ein Zucker, wat nicht gut gemerkt ist. Der ist nicht geprocessed, der hat noch nicht mehr Nutrients, dus der wird das Zucker haben. En nu wordt dat daar besmaakt in mijn krieren, nog met vanilla en butter, en dan wordt het dik ja. Hier heb het old sausage gebroed. Daar zijn dan de tweebak wat we nu gebakt hebben. So krijg je in dezelfde pan hier wo we hebben bij sausage gebroed, waar we de gravy maken. Dan doe je hoinerzup maken, en dan schmonto maken. Oh, dat wordt een dol gravy geven. En dat is nog gravy van wat er van euer even gebleven wie ze dat tot besmaakt dat we waren alles even rein haben. En hier heeft ze meel met een beetje mond opgeriet, dat is omdat het dik worden wordt. En nu nog peper en zout. En dan wil je er eerst wat van andere seasonings nog maken. Maar dat is wat ze laatst had gemerkt en dat smaakt dan zo schijnt in even de woefelen. En nu dat is dit stik ja. En dan hebben we onze de woefelen eruit maken. Ik heb dan zo'n verwel met schlecht, oder met gravy. En dan hebben we nog voets de sausage toe. Hier hebben we veel protein bij, zodat het een noordhoofdje maaltijd. Ik hoop die hand dit je gleich en we zien ons het nächste Mal. Bye!